Guess who's back, bitches? Video heb gemaakt. Ik weet dat ik er massas happy uitzie. Ik weet dat er hier een raar papiertje hangt. Mijn sensor is bijna afgevallen. Maar dat boeit allemaal niet. Want wie is er hier terug vandaag? Zuster Bo is terug. Na een half jaar dat jullie je problemen moeten opkroppen en shit. Ik kan niet verlaten, want het is 880 graden buiten. En ik zit dus onder mijn Velux op mijn warme kamer, zoals je ziet. Vooraleer dat ik begin, wil ik eerst iets zeggen. Mensen, ik ga even niezen. Het komt niet. Oké. Jullie kunnen meedoen met een wedstrijd. Waarover gaat die wedstrijd? Eerst en vooral moet ik iemand bedanken. Dus de wedstrijd gaat over Komono. Dus eerst en vooral dankjewel Komono voor deze prachtige holographic watch. Dat is zo eentje dat ik zo alle kleuren van de regenboog krijg. Dankjewel Komono daarvoor. En momenteel hebben zij een pop-up store. En hij is in de post te Gent. Dat is dat groot gebouw op de Korenmarkt boven de Albert Heijn. Waar dat je zo de Man at Work en zo hebt. En die hebben daar een prachtige pop-up. En daar ga ik ietsje meer uitleg over geven in het volgend filmpje. Ik ben dus in de post in Gent. Het is hier dus een pop-up van Komono. Je hebt dus de Komono store in Gent zelf. Jullie weten die wel zijn. En dat is dus de pop-up. Die is super speciaal. Dus het is echt wel mooi gepresenteerd. De uurwerkjes hangen hier. Ik zie mezelf 20 keer. Jullie kunnen dus ook meedoen aan een wedstrijd. Dus je moet hier een foto nemen, deze hashtags gebruiken en dan kun je gratis Komono uurwerk winnen. Zeker allemaal komen meedoen. Dus dat is de pop-up. Ik vind hem echt super mooi. Dus stick shout-out naar Komono. Doe zeker mee. Je kunt een uurwerk winnen. Het zijn heel mooi. Het is de Deze type uurwerken kun je winnen. Ik kan echt geen Engels. Maar dat was een klein detail. Dus zeker allemaal meedoen. En dan gaan we er gewoon aan beginnen zeker. Eerst en vooral moeten jullie weten dat ik nog 2 Zuster Bo video's heb staan. Ik weet dat die ene was rond snijden en zo. Heel diep onderwerp. De andere ging dan eerder om vrienden die roddelen en zo. Dus die komen zeker nog online in feite. Dat zijn video's van een half jaar oud. Dus ik waarschuw jullie nu al. Waarschijnlijk loop ik daar nog achter. We kennen toen nog geen fidget spinners. Ik kan mijn sensor nog niet. Om maar te zeggen hoe lang dat al is geleden. Maar die komen dus nog online. Maar je moet gewoon beseffen. Dat is een oude video. Dus het zou kunnen dat de tijd en zo. En hoe dat ik spreek en al. Dat het allemaal niet meer klopt. Maar oké, daar gaat het dus vandaag niet om. Voor de derde keer of zo dat ik dat al zeg. Vandaag hebben wij andere onderwerpen. Jullie hebben heel veel vragen doorgestuurd. En ik heb daar een selectie uit gemaakt. No worries. Bijna alle vragen ga ik nog beantwoorden. Maar ik ga het vanaf nu echt zo per thema doen. Ik ga niet random al vragen beantwoorden. Dus deze video heb ik de onderwerpen uitgekozen. What the fuck, ik kan echt niet praten van warmte. Waarover dat ik het meest vragen heb gekregen. En dat zijn toevallig 2 onderwerpen die echt eruit sprongen. Onzekerheid en liefdesverdriet en zo. En break-ups. Dus dan gaan we daar gewoon over praten, liefste mensjes. Geen enkel probleem. Zuster Bo is back. En dan gaan we het ook nog even hebben over de examens. Vandaar dat er ook een vraag van tussen. En mee dat ik deze video nu upload. Dan de meeste in de examens zitten of ze bijna hebben. Gaan we daar ook nog even over spreken. Eerste vraag. Bo, heb je toevallig goede tips die helpen na een break-up? Wel, mijn beste tips zijn... Focus op jezelf. Dat is de nummer 1 tip. Leer jezelf terug kennen. Veel mensen in een relatie verliezen hunzelf. Passen zich heel aan een partner. Ja, ik heb die fout ook echt maximaal gemaakt. Of zo, echt waar. Dus het eerste dat ik doe is mezelf terugvinden. Hoe doe ik dat? Ik zonder mij af van de wereld. Ik praat tegen niemand van mijn vrienden. Dat is misschien heel raar. Ik zeg niet dat dat de beste tip is. Ik zeg gewoon wat dat ik doe in die situatie. Dus ik zonder mij af van iedereen en alles. En ik begin dingen te doen. Like oude hobby's. Je moet dingen doen van vroeger. En zo kan je zien van, dat vond ik echt leuk. Of dat heeft mij echt wel steun gegeven. En focus je daarop. Bij mij zijn dat bijvoorbeeld, ja, tekenen. Maar dat doe ik nu wel niet meer. Dat ben ik echt kwijtgeraakt als hobby. Maar schrijven wel. Wauw, ik heb prachtige teksten weer geschreven. Wat dat je ook kunt doen is op reis gaan. Ik weet, als je jong bent is dat iets moeilijker. Maar ga dan bijvoorbeeld gewoon een dagje naar Antwerpen, gaan een bubble tea gaan drinken, weet ik veel. Leer nieuwe mensen kennen, dat is ook echt leuk. Je kunt je daar ook aan vastclaimen aan die nieuwe mensen, maar let op dat je niet in de val trapt, want ze kunnen ook vals zijn natuurlijk. Maar dat is ook een ander verhaal. Ik heb een goede afspeellijst op Spotify van een break-up, die noemt Power Pret voor je naar te. Had dat zeker gaan volgen, volg mij op Spotify. Het zijn triestigere liedjes tussen, maar het zitten ook echt power songs tussen. Eigenlijk, je kunt die lijst ook opleggen als je moet studeren voor je examens, want het zitten echt power songs tussen. Like, ik zeg maar iets, Fighter van Christina...
ik ga het ook niet proberen uit te spreken. Dat zit daar ook in. Dus ga die lijst gaan volgen op Spotify. Leer al die liedjes van buiten. En hou een karaokeavond met jezelf. Ik weet niet. Doe gewoon dingen dat jij leuk vindt. Alles dat iedereen zegt dat je niet mocht doen in de relatie, moet je doen. Like, ik ben nu weer massaal begonnen met eten. Oké, mijn dieet is iets verminderd. Je m'en fout. Ik ben nog altijd gelukkig. Ik let wel nog altijd op mijn gezondheid. Ik ga niet liegen. Mijn dieetvideo komt trouwens ook nog online hoor. En mijn sportvideo. Zodra dat ik er weer mee begonnen ben. Maar nu ben ik even weer op bovenmodus. In een break-up moet je echt niet denken aan je ex-vriendje. Alleen aan jezelf denken. Dus doe alles dat je gelukkig maakt. Verwen jezelf. Moet u niks aantrekken. Spendeer je geld. Je geld gaat rot worden anders. Je geld gaat beskimmelen. Nee. Je moet sparen. Kids. Sparen moet je doen. Maar ik bedoel, zijn niet bang voor iets uit te geven. Nou, je zegt, kijk, ik wil nieuwe kleren. Maak dat je je mooi voelt. Je zelfvertrouwen is heel belangrijk in een break-up. Als je je zelfvertrouwen weer op punt kunt stellen, dat je daar echt fucking goed uitkomt. Dat je zelfs niet meer denkt aan je ex-vriendje. Like, ga niet elke dag zijn profiel stellen of zo. Ik doe dat nu ook niet meer. In het begin heb ik dat gedaan. Ik ga niet liegen. Ik ga echt niet liegen. Dat is normaal. Want nu doe ik dat gewoon niet meer. Like, volg die niet meer, maar ik ga dat ook niet expres opzoeken. Snap je? Als je dat doet, ga je zelf alleen maar moe maken. En een keer dat je echt stopt met profiel op te zoeken en zo, weet je dat je er echt niet meer om heeft. En dan weet je van, kijk, strijder, ben erover geraakt en ben fucking gelukkig. Verandert dus nooit een keer van stijl of zo. Verandert uzelf, nieuwe ik, nieuw life, nieuw me. Dat is geen bullshit. Je kunt dat echt doen. Doe dat gewoon. Verander je look, koop nieuwe kleren en zo. En ga gewoon de Slay Queen gaan uithangen, weet ik veel. En dan gaan er ook automatisch meer mensen zo kijken naar je van, oh damn. Weet je wel, en dan ga je je zelfvertrouwen terugkrijgen. En dan ga je niet meer denken aan die loser. Next. Wat doe je tegen liefdesverdriet? Ja, dat is dus ongeveer een beetje hetzelfde. Maar je echt verdriet hebt, blijft het er allemaal uit. Zoek één slachtoffer, wiens schouder dat je gaat laten verdrinken in je traan. Ga daar gewoon massa's gaan blijten of zo. Of hou het voor jezelf, zit thuis. Leg triestige muziek op, maak gewoon dat al je verdriet er eerst uit is. De keer dat je verdriet eruit is je lichaam leeg en is er plaats voor geluk. Ween is niet erg. Je mag een watje zijn. Je mag wenen, dat is sterk zijn. Maar blijf er niet in zitten. Je mag in de put kruipen, maar je moet er zelf weer uit gaan. Ja, van niemand gaat er zijn voor ladder voor u te houden. Oké, misschien wel, maar misschien doen de mensen de ladder weg. Je staat er niet altijd alleen voor, maar soms moet je er alleen voor kunnen staan. Uzelf moet uw beste vriend zijn. Zeker in een break-up. Next. Tips om over mijn ex te geraken. Als het echt gaat om over uw ex te geraken, ik heb het al gezegd. Bezoek zijn ding niet meer. Verwijder alle foto's. Zijn gewoon de cliché tips gewoon. En het beste is nog altijd nieuwe mensen leren kennen. En zoek de goede dingen in die mensen. Dan ga je denken van, wow, mijn ex-vriendje was zo'n sukkel op dat vlak. Die deed dat helemaal verkeerd. En die persoon doet dat juist wel goed. En dat je die mensen liever hebt, ga je heel veel steun hebben aan die mensen. Like, alle aandacht dat je niet krijgt van je ex, kun je van iemand anders krijgen. En geloof mij, dat is fantastisch. Er zijn echt mensen die moeite voor u kunnen doen. En als uw ex zo'n sukkel is om dat niet te doen, dan is dat toch al een reden gewoon voor hem te skippen. Dus denk er gewoon niet meer aan. Dan weet je toch al van, is niet waard voor aan te denken. Ik haat bowlen, maar ik geef nu maar een voorbeeld. Stel dat je super graag gaat gaan bowlen en je ex deed dat niet graag. En dan komt iemand nieuws tegen en je zegt, wow, mijn grootste hobby is bowlen. Like, quiz hobby is dat. Dan ga je het zeggen van, what the fuck, oh, je zit fucking zalig. Wel, spendeer tijd met die persoon. Gaat gelukkig worden. Echt waar. Zoek dingen mensen dat je ook hebt. Zoek gemeenschappelijke interesses. Je moet daarom niet direct relaties beginnen. Nee, niet overdrijven. Nee, maar like, gewoon vrienden of zo. Gewoon iemand waar je tegen kunt praten en zo. Waar je chille dingen mee kunt doen. Next. Ik heb het uitgemaakt met mijn lief, omdat hij gelogen heeft, maar ik zie hem nog altijd graag en ik wil hem terug. Maar hij heeft tijd nodig. Komt het nog goed? Wow, ik ben zo verward bij deze vraag. Oké, dus we gaan alles een keer parafraseren. M heeft gelogen tegen u. Hij heeft het uitgemaakt. Hij wil hem terug, maar M heeft tijd nodig. Like the fuck. Ik zou sowieso geen ex terugpakken. Like, als hij bijvoorbeeld uw broodje niet opkrijgt en gooit dat in een vuilbak, ga je ook niet na een paar maanden terug gaan naar de vuilbak en zeggen, hey, waar is mijn broodje? Nee, uw broodje is weg. Weg is weg. Trash is trash. Het is uw ex voor een reden. Dat moet je altijd onthouden. Als je niet mee samen bent, oké, je heeft tegen u gelogen, dus daarom ben je niet mee samen. Maar dus als je er terug mee samen bent, kan hij misschien terugliegen tegen u. Mensen veranderen niet. Kom aan. Maak jezelf niks wijs. Oké, ze kunnen veranderen, maar ze vallen sowieso terug naar de oude gewoontes. Ik weet dat ik hier heel veel haatreacties op ga krijgen en mensen die daar niet mee overeenkomen, maar dat is mijn mening. Mijn mening. Allee, dat blijft altijd nog in hun zitten. Like, als je zo een potje hebt waar je zo spaghetti in doet, gaat die pot goed uitwassen, maar ergens gaat dat potje, als dat wit potje is, rood blijven naar binnen. En die pasta gaat daarin blijven. Allee, als pasta bolognese is, weet wel. Ik zou er goed over nadenken. Hem heeft tijd nodig, dus dat is ten eerste al heel goed tijd. Moest hij hem daar staan voor je terug te nemen, maar moest hij hem moeite doen, oké, maar als hij hem tegen u gelogen heeft, moet hij geen moeite doen. Sorry. Als hij hem u terugvraagt, is dat iets anders. Maar hem zegt dat hij tijd nodig heeft, dus sowieso niet vechten. Geen dode planten water geven. Geen kaars
kers aansteken die al lang opgebrand is. Niet doen. Ga voor een nieuwe kaars. Koop een nieuwe plant. Oké, mijn vriendje heeft het een paar weken geleden uitgemaakt, maar nu besteedt hij veel tijd met mijn beste vriendin. Ik word steeds banger dat hij haar leuk vindt. Wat moet ik nu doen? Dat is wel kut. Ik ga niet liegen, dat is echt wel kut. Praat er een keer over. Allee, je moet niet bang zijn voor erover te praten. Ik zou er sowieso over praten met haar om te zien wat dat er is van langs haar kant. En dan ga je ook zien als zij eerlijk is. Als zij liegt tegen u, dat is geen echte vriendin. Als zij eerlijk is, gaat zij de bal nemen en gaat zij dat toegeven. Van ja, kijk, ik ben ermee bezig. Weet wel, girlcode en zo, kijk daar niet achter. Dat vind ik bullshit. Ik kan niet liegen. Like, hij mag niet zeggen van nee, ik ga geen relatie beginnen met die persoon, want dat is de ex van mijn beste vriendin. Nee, niemand kan iemand claimen. Het is uw ex. Weet wel, je moet hem niet meer hebben, dus je vriendin mag hem. Als je daarom ruzie gaat stomen, oké, het is misschien awkward, maar je kunt over alles praten. Je moet daar niet voor een dilemma zetten. Ze moet geen keuze maken tussen jullie twee. Dat is iets dat je echt nooit mag doen. Dat is echt een no-go. Als je een goede vriendin bent, doe je dat niet. Dan gun je haar echt. Maar ik snap het wel van langs uw kant dat dat niet leuk is. Ik probeer het mij nu zelf voor te stellen. Oké, ik ga niet liegen. Ik zou het eigenlijk wel niet leuk vinden. Ik zou het raar vinden. Ik zou zelfs iets aan van, girl, kun je niet zelf iemand zo. Ik heb hem u gegeven. Je kan hem door mij, bitch. Rustig praten erover. Dus noods met alle tweede persoon. Maar je mocht erover praten. Je mocht zeggen wat je wilt. Maar je mocht niemand een keuze laten maken of iets verbieden. Je moet die mensen gewoon hun hart laten volgen. En je gaat wel zien bij wie dat hun hart het meest ligt. Het is ook te zien hoe lang dat zij hem al kent, hoe lang dat jij haar al kent. Nu, dat mag geen partner spelen in het maken van de keuze. Allee, dat kan wel iets bepalen, maar dat mag niet zo de einddinges maken, weet wel. Je moet ook opletten dat hij haar niet gebruikt voor je jaloers te maken. Doe goed onderzoek, kijk dat ze het echt meent en zo. Like, ik weet niet als ze al samen zijn, ze hangen gewoon veel rond en zo, maar ja. Dat zijn gewoon praktijken. En praktijken kun je onderzoeken. Je kunt zelf zien hoe dat alles is. Ga CSI gaan spelen, weet ik veel. En gaat er echt wel achter komen. En maak je keuze. Raak je iemand kwijt als vriend, is niet erg. Vrienden komen en gaan. Had echt nog veel vrienden aan mijn leven. Het is maar je familie dat je moet houden. Je vriend, je kunt zonder. Sorry dat ik het zeg. Ik hou wel van de vrienden dat ik heb, maar je kunt echt zonder vrienden. Je kunt altijd wel iemand vinden voor je hart tegen te luchten. Dus nooit iemand gewoon aan het fucking buskot of zo. Of de treinconducteur. Veel mensen denken hier anders over. Oké, dat is jullie mening. Nogmaals, het is mijn video. Het is mijn mening. Klaar. Oké, ik ben nu al 19 minuten aan het opnemen. Ik weet niet als ik dat hier ga editen aan hoeveel dat ik ga zitten. Maar dus onzekerheid ga ik laten voor een andere video. Van ik wil daar echt wel over praten. Dat ook het juist nog hebben over de examens. Liefste mensen, ga je tip geven? Focus op jezelf. Dat is echt mijn levenstip in elke fucking situatie. Zoek goede muziek. Laat je gsm weg en zo. Ja, ik zat zelf altijd op mijn gsm, maar focus u echt. Denk gewoon even van, kijk, het is nu een paar weekjes doorbijten, maar daarna ben ik een vrije bitch. Kan ik doen wat ik wil. En ik denk dat je vakantie leuker gaat zijn als je echt vrij bent met een goed rapport dan dat je vrij bent met een slecht rapport. Na je examen dat je gaat gaan drinken. Je kunt drinken om twee redenen. Voor te vieren hoe verdrietig dat je bent dat je buis bent, of voor te vieren dat je fucking goede punten hebt. Maak dat dat laatste is. Nu is het even op je tand. Maar kom aan, het zijn maar een paar weekjes. Als die weekjes nu afzien zijn, heb ik daarna veel betere wegen. Anders ga je nadien ook afzien. Ga je haar examen hebben en dat is allemaal niet goed. Snap je? Ja, dat zijn mijn korte examentips. Misschien komt er binnenkort nog iets meer van examentips. Ik heb dat niet over mijn channel alleen, maar ben dan nog niet helemaal zeker. Dus nog niet te veel hopen. En anders ga ik misschien op mijn channel ook wel nog iets doen daar rond. Anyway, blijf gewoon een update op elk vlak. Abonneer op al mijn linkjes en zo. Volg mij overal. En ga zeker ook een fotootje gaan trekken. Plaats de hashtags eronder. En dan zou ik zeggen, totdat ik er weer zie. Met of zonder liefdesverdriet. Doei! Never ever meet another cracker so frosty.